Hallo, Rob en Emiel hier. Als u wil weten wat cabaret, mooie verhalen, een piano en een vogelkootje met elkaar te maken hebben, kunt u zomaar naar onze voorstelling komen kijken. En dat kan bijvoorbeeld op zaterdag 17 maart 2018. Want dan komen we naar Venlo, naar Theater de Maaspoort, met onze voorstelling Blow Me Away. Hopelijk zien we u daar. Tot dan!